De ene kant van je pet staat niet goed. Ja, moet je ook goed zitten. Hé? Zo genieten, hè? In het zonnetje. Ik heb hem gewoon weer er vanaf gehaald, dus het bloedt nou weer. Oké. Hele goede middag, ja. Het is 12:20 en ik zit er ook met mijn stoel. Ik ga even naar beneden. Het is 12:20 en we leven op 7 november alweer. Ja, nog even en je zit alweer in de kerstdagen. En ik moet nog versieren, maar dat begin ik denk ik zo'n klein beetje andere week mee. Ja, maar ook heb ik natuurlijk die twee zwarte pieten op mijn raam hangen, hè? Ja, niet vergeten. Maar ook wens ik jullie uiteraard een hartelijk welkom bij weer een gloednieuw vlog voor Corina en de Beestenboel. Hé, Rijka? Ja, die ga ik zo meteen uitlaten. Want ik moet boodschapjes doen bij de Vomer. Ik moet, Meri die komt nog even. En Karen en Roderick komen wat brengen. Ja, en wat dat zal zijn, ja, voor jullie nog een vraag, voor mij al een weet. Dus ja, dat komt allemaal wel goed. Ik zou zeggen, hou vol goede moed. Ja, en blijf vooral kijken, want dan kom je er vanzelf van achter. Ja, dus niet deze film stoppen. Nee, door blijven kijken. Dan krijg je het vanzelf wel te zien. Ik ga mijn woefie Rijka uitlaten. Hé meisje, en het is hier prachtig mooi weer, ook dat heb ik in de pocket. Ja, de lucht is blauw, ik zie totaal geen wolkje, nee. Dus het wordt de zonnebril wel weer op, even zo goed. Ik heb wel de kachel aangedaan, want ik vond het me koud dat ik beneden kwam. Ik dacht, nou, en toch staat hij op 20, de kachel. Tenminste, de temperatuur in huis staat op 20. Maar ik vind het koud, ik denk toch maar wat warmte erin pompen. Dus dat kan maar even aan. Dus ja, dan doe je dat, want je moet het niet te koud krijgen. En als het dan weer lekker warm is, dan gooi ik hem gewoon weer uit. Ja, dat kan allemaal met gemak. Ik heb het nou gewoon koud. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet van alles met wat jullie gaan doen. Maar geniet ook van mijn vlogs. Kom op mijn kanaal. En nou gaat mijn neus weer lopen, omdat ik van, ja, hij kan klein was wat. Gaan we weer. Bah. En ben je niet koud en niks, hè? Maar ja, het komt ook wel goed. Ja. Ja. En mijn orchidee, daar zijn de bloemen uit. Maar ik zal hem even pakken. De bloemen zijn er dus al lang al uit. Maar ik had die steen laten zitten omdat er nog een ander puntje eraan kwam. Nou, hier, dat is geen puntje meer, maar dat wordt ook al langer. En daar zit een dood stukje en dat heb ik van Karen eraf moeten knippen. Maar onderin komt hier ook weer een nieuw geval eruit. Dus hoe en wat, ik weet het nog niet. Wat dat gaat geworden allemaal. Nee, dat merken we zelf wel. Ja toch? Ja, nou gaat hij weer terug in de vensterbank. Zo. Hoppelikje, hoppelakje daar. Hé, jij ja nou? Ben je lief? Ja, hè. Ze is lief, hè. Rijka lief, hè. Ja, hè. Ben jij lief meisje? Ben jij een lief meisje? Jij een lief meisje, zei. De ene kant van je pet staat niet goed. Ja, moet je ook goed zitten. Hé? Zo genieten, hè. In het zonnetje. Zonnetje op kopje, hè.
Zo lekker. Ja, daar kun je ze zo lekker van genieten. Dat is een heerlijk gezicht. Ja, toch? Ja, dat was trouwens met Ewin ook zo. Die kon zo van een zonnetje genieten. Ook zomerdag, dan ging ze buiten leggen, in het zonnetje genieten, ja. Was zo'n mooi prinsesje ook, hè. Ja. Doet me wel verdriet dat ik die ook nou weer kwijt ben. Eerst Arwentje, toen, nee, eerst mijn mannetje natuurlijk, uiteraard. Maar het gaat nou even om mijn diertjes. Eerst Arwentje, oftewel Arwen. Toen mijn lieve hondje Frodo. En nou Ewin. Ook allemaal weer op elkaar, hè? Ja. Allemaal achter elkaar aan. Jaar op jaar op jaar hekken we wat. Ja, en nou ook nog een familie, tenminste ja, familielid. Het was mijn petekind. Ik heb een gedragen de kerk in. En het is een stiefzusje van Karin. Die wordt maandag weer weggebracht. Dus ja, Karin die gaat maandag dus online. Ik zal uit mijn studio, laat maar zeggen, zal ik bij haar zijn, maar niet online. Ik kon typen bij haar. Maar, en dan zal ik er ook denk ik wel aan de telefoon hebben, dan sta ik erbij. Wat logisch is. Daar ben je moeder voor. En ja, ik hoop dat we die dag ook weer fatsoenlijk door kunnen komen. Met een lach en een traan, uiteraard. Maar oké, ik zou zeggen voor nu een hele fijne liefdevolle zaterdag gewenst. En doe wat je doen moet. Maar blijf deze vlog wel uitzien, hè? Ja. Wanneer je eraan toe komt. Ik zou zeggen, tot later. Doei. Tuurlijk, Corina. Hi. Zoals jullie weten is Karin hier met onze nee, rode. Nee, ik ben er niet. Ik ben verstopt. En daar hebben we onze Rijka, die is aan het spelen met een speelgoedje die mee is gekomen met deze jonge dame. En dat is onze Elwing. Hè, Elwing? Kijk. Elwing. Hi, meis. Dus, een zusje erbij voor Rijka. Een hele grote zus. Een hele grote zus nog wel, ja. Maar het gaat allemaal goed. We zijn alweer lopen, hè. Ja, en 200 tegelijk. En dat ging prima. Ja, daar krijg jij toch niks uit. Er zit allemaal schoonmaakmiddelen in. Mag jij niet hebben, jonge dame? Nee. Nou, en Rijka vindt ook allemaal maar best, want er is een speelgoed meegekomen. Ja, nou ja, dat is allemaal leuk en allemaal nieuw. Nee, meisje. Hé, Elwing? Dan gaan we jou straks weer verlaten. Ja. Mijn vrouwtje gaat nog heel veel foto's van jou maken, hoor. En filmen. Filmen. Ja. Mijn vrouwtje komt ook en ook nu nog in een andere groep. Ja, dat is adoptie naar her, weet ik veel. Ja. Adoptie naar herplaatsen. Hm? Adoptie naar herplaatsen. Ja. Dat is ook weer van Fabienne. En zo houden we jou ook weer een beetje in de gaten. Ja. En dan ook weer heel veel foto's. Dat en dat vrouwtje dat er binnen mij kan sturen en dan kan ik het weer in de WhatsApp, in de messenger groep gooien. Ja. Hm? Ja, ik lief. Wat is dat allemaal? Hé, hey, wat is dat allemaal, meis? Wat verdikkie. Hè? Ja, je hoort van alles, maar je ziet niks. Dat is dan jammer. Jij zou nog eventjes naar Kanda of ja, dat ga ik zo doen, man. Oké. Okay. Ja. Ik zal even samen met Rode. Nee, even kijken. Jij blijft hier. Blijf.
Wat doen ze nou? Wat doen ze nou? Ja, je hoort de trap kraken. Hé? Elwing. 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 Hé? Hey. Wat is er nou, meisje? Hm? Ja. Dan blijf je straks bij mij. Nee. Hallo? Elwing. Nou ja. In ieder geval. Ze komen er geloof ik weer aan. Ik weet het niet. Ik weet dat ik de trap weer hoorde kraken. En wat vind jij ervan, Rijka? Een nieuw zusje erbij. Hé? Oh, God. Nou, ik blijf maar even hier. Oh, God. Rijka, even rustig. Nou, dat wordt afwachten. Ja. Het kan dat moet even onder handen genomen worden. Niet dat beestje stout is, nee. Hij heeft iets op zijn wangetje. En daar heb Karin en Roderick wat meer verstand van dan ik. Dus daar kijk eens, gaan ze even naar kijken hoe en wat. En hij moet nog kennis maken met Elwing. Ook dat nog. Ik heb hem gewoon weer er vanaf gehaald, dus het bloedt nou weer. Oké. Okay. Dus. Was het er weer een? Ja. Raar, hè? Maar ik zat al heel te draaien en te doen. Gewoon, iedere keer. Gewoon er en eruit trekken. En dan gewoon weer nu weer gewoon gaan en spoelen. Oké. Okay. Spoelen. En dan als het weer... Want hij was nou niet zo groot meer. Oké. Okay. En dus hij blijft nu weer terugkomen. Ja. Weer gewoon gaan spoelen. En dan wordt hij steeds kleiner. En dan gaat hij gewoon weer dicht. Oké. Okay. Ik denk dat het een kiest is. Ja. Wat is een kieste? Een soort van steentje. En dat moet er dan uit. En dat wil er nog niet uit. Daarom zit ik ook op spoelen. Oké. Okay. Een kiest is eigenlijk dus een bacterie. Opening onderhuids. En dat het een bolletje is. Ja? Waar vocht en bloed en troep et cetera in komt. Ja? Verder met een ontstoken haarzakje. Als je dat eruit trekt, kan de huid dicht gaan door overheen. Ja? En daaronder gaat dus gewoon weer door, alsof het niks aan de hand is en het gewoon helemaal naar buiten komt. Maar dat kan niet naar buiten, dus het gaat opzwellen. Nou, daarom vraag ik jullie even, lieve. Want zolang ik er niet mee naar een dokter hoef en jullie meer weten dan ik, ja. Maar hij ziet er al wel weer een heel stuk beter uit. Ja. Hij was ook inderdaad magertjes, maar waarschijnlijk geeft u hem dus nu ook weer kattenmelk nu ook, hè? Niet iedere dag, want ik vergeet het ook wel eens. Dat maakt niet uit, maar misschien gewoon even één keer in de week. Maar ja. Hij ziet er nou een stuk beter uit. Complimenten. Ja, want maar hij eet ook gewoon dezelfde hoeveelheid. Soms wat meer dan de andere keer. En ja, hij is meer binnen nou ook, hè? Meneertje is nou ook meer binnen. Ja. De zomer is voorbij. Want nou ook, hij is vanochtend vroeg wel buiten geweest. Uh-huh. Maar daarna binnen gekomen en nooit weer weggegaan. Hij heeft eten gekregen tussen de middag en ergens naar boven toe gesprint. En kijk, Lucky, en die was ongeveer dit. Ja. Dus ja. Rijen gaat het waarschijnlijk doen. Ruiken, dat is prima. Mag niet, hè? Oh, ik schrik me rot van Roderick te de voet. En gewoon in principe al, dat is genoeg. Ja,
In het begin deed ze er daar niks zoveel aan, maar nou wel. Ja, je bent een mooi beestje ook, hè? Je bent een mooi beestje ook, hè? Oké, dat zal ik straks eens eventjes bekijken. Je bent ook een mooi beestje, hè? Zoek eens even abscess gewoon bij kat, abscess. Maar ja, wij gaan weer even sluiten. En jullie gaan straks denk ik weer de hard op. Yep. Ja, en jullie dames zitten ook alleen of moeten jullie nog ergens anders toe? Wij gaan even kijken zo meteen en bij Sand. S-A-N. Ja, ik weet wat je bedoelt. Even die camping kijken. Daar. Nou ja, camping. Het is geen camping. Het is een bungalow park. Park. Okido. Even kijken. Daarbij de grote keet is dat. Ja. Dat red ik op mijn booster. De grote keten. Sandepark. En bij de grote keten. Daar zitten YouTubers. Zoals Boas. Mees. En wie zei ik nog meer vanmiddag? Zag Lars. Lars. En nog een aantal. Je doet ze maar de groetjes van deze man. Nou ja, op de heenweg zag ik ze vissen. Aan de overkant. En dus ik heb mijn raampje. Lars! Ja, ik zag zijn auto en zijn jasje. Dus ja, dat is bij mij 1 en 1 is 2. Ja. Maar ik zag ook nog 2 vissers aan de overkant van de gracht. Maar oké. Wij gaan sluiten. Ze zeggen tot later. Nou, de 2 zusjes bij elkaar. Enkel Elwing die vindt 1 ding niet leuk. Dat ze hier bij mij alleen nog is achtergelaten door Karen en Roderick. Maar ja, ze hoort nu bij mij. Ja, ja. Dus Corina en de beestenboel is weer compleet. Ik heb weer 3 dieren. Enkel nu 2 hondjes. 2 liefdallige hondjes. Ja. Maar Rijka moet de roedel op zich weten te nemen. Want die heb ik langer dan deze grote dame. En de grote dame heet Elwing. Ja, E-L-W van Willem. De I van Isaac, de N van Nico en de G van Gerard. Oftewel wing, dat is een vleugel. En dan EL ervoor, dan heb je een halve vleugel. Of tenminste een halve elf. Zo, ja, het behoort een halve elf te zijn. Maar ja, het is een hondje met een hele mooie naam. Ben je een mooi hondje? Ja, of niet dan? Hé, hey. Ja toch? Hallo. Elwing. Elwing. Kijk, de naam luisteren doet ze dus nog niet. Hé, maar dat komt wel. Elwing. Hallo. Ja, je bent een mooi beestje. Hé? 2 mooie beestjes. Echt wel. Enkel zullen we nog kennis maken met Gandalf. En die is boven. Die is nog niet weer beneden geweest. Nee. Maar dat komt ook wel goed. Hopelijk. Hé? Joh? Want ze deed bij Karin de katten ook niks. Dus mag ze hier ook de kat niks doen. Hè? Wat is dat nou? Wat is dat nou? Hé, wat is dat nou? Wat verdik je, hè? En ik zie niks bij de deur. Mag ik er even door, schat? Hallo? Dat is ze dus nog niet gewend. Mag ik er even door? Hup. Ja, moet je aan de kant gaan, meisje? Ik moet even kijken of daar iemand aan de... Nee. Er is wel reclame. Nou, dat blijft nog maar even leggen. Gandalf. Gandalfie. Nou, hoor ik niet. Die ligt al ergens liggen te slapen. Het interesseert hem nog helemaal niet. Hé? Jonge dame? Wat, Dikkie? Ja, oh, ja.
Nou, ik moet er weer door. Ja, ik moet er weer door. Ja, moet je aan wennen. Moet jij ook aan wennen? Ja. Moeilijk, hè? Wat voor dikkie. Nou, waar rijk je nou ineens? Al in de Mandhuizen. Ja, ik zie dat. Jullie denk ik niet vanwege de rollator, maar ze ligt in de mand. Ja. Die is moe. Ga jij ook even slaapje doen? Ja. Neem het voorbeeld van Rijka. Maar oké, lieve vrienden. Ik zou zeggen, we spreken elkaar snel wel weer. Ik neem de ventilator helemaal mee. Nou, die moet ook eens een keer naar boven toe. Maar in ieder geval, met een blik op Elwing, die nog aan de naam moet, wennen. Zou ik zeggen, een hele fijne, liefdevolle avond. En voor later op de avond, uiteraard, wel rusten. Slaap lekker met mooie dromen. En gezond weer uit jullie bed zien te komen. Tot dan. Doei doei!